Onder dit appartementencomplex, het Zuiderterras tegenover Ahoy, zit voor de bewoners een parkeergarage. En die is nu potdicht. De bewoners kunnen er niet meer in. Dat was gisteren nog wel anders. Waar gaat u nou straks heen met uw auto? Ik zou niet weten waar ik hem zou moeten zetten. Desnoods misschien op de stoep bij de deelgemeente. Ik ben ook raadloos en met mij 40 andere bewoners. Marga Scholten, woordvoerder van de bewoners, woont 10 jaar in het complex. Van de een op de andere dag is dit niet meer haar parkeerplaats. De nieuwe eigenaar gaat de boel opknappen. Ja, die maken liever een openbare parkeergelegenheid van. Want dat is natuurlijk kassa. Het Zuiderterras stamt uit de jaren 70. Het mocht van de gemeente gebouwd worden, maar dan moest er voor de bewoners wel een garage bij. Daar heeft de nieuwe eigenaar van de garage niks mee te maken. En ook de gemeente kan niks voor de bewoners doen. Ik kan niet anders concluderen dan dat dit een zaak is tussen de eigenaar van de garage en de bewoners. De gemeente heeft hier geen rol in. Toch trekt Ronald Tol van Leefbaar Rotterdam zich het lot van de bewoners aan. Hij vindt dat wethouder Baljeu te kort door de bocht gaat. Ik vind dat de gemeente daar beter had moeten begeleiden. Om ervoor te zorgen dragen dat deze bewoners niet in de kou komen te staan. Dat er gewoon een goede oplossing komt. Een mogelijke oplossing is parkeren in de parkeerplaats onder het Zuidplein van Q-Park. Maar daar krijgen de bewoners geen vaste plek. Ja, je moet je voorstellen, je komt om 6 uur kom je van je werk. Dit is wat ze doen in de Ahoy. Je staat of op de Pleinweg al in de file, of op de Zuiderparkweg, of op de Streeuwelsweg, waar dan ook. Je moet dus in de rij achteraan aansluiten. Je mag dus wel naar binnen, want er is wel een plek voor jou. Maar ga maar eens jouw plek zien te zoeken tussen die 1500 andere auto's. Ronald Tol gaat de wethouder vragen nog eens naar de zaak te kijken. En Marga Scholten is met andere bewoners bezig om een advocaat te zoeken om een kort geding aan te spannen.